Defeated, sire. For 20 years we followed you. You made a road of glory through Europe. We cannot even save the suburbs of Paris. The Austrians. They're in Versailles. The Cossacks are watering the horses in the Seine. They can hear the Prussian cannon in Montmartre. There are four nations, four armies, four fronts against us. Abdicate. Your enemies will allow you to retire to the island of Elba with a personal guard of 1,000 men. It is an honorable exile, sire. There's nothing left for you to do but abdicate. Sign, sire. You must sign. Why? So you all can keep the titles I gave you? What were you before me? Nothing. I made you. You must abdicate, sire. Sire. Listen to me, Ney. If there's anything I despise, it's ingratitude. What can I do? What? I sent to the Emperor of Russia for peace. He refused me. What can we do? What can we do? What can we do? We can fight! Fight! I fortify Paris. I disengage from Austria. I find a line of retreat to Italy, and above all, we must consolidate, consolidate, mobilize, mobilize, train the recruits on the march! There are no more men to mobilize. The army doesn't want the same thing to happen to Paris as happened to Moscow. Wellington. Wellington. Why is it always Wellington? Wellington, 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 Wellington. Why are you all so afraid of Wellington? Is it because he beat you in Spain? Is that why? France will not follow you. France will follow me to the stars if I give her another victory. You have no choice. You have to give up the throne. Oh, nay, nay, nay. The throne? Do you know what the throne is, nay? The throne is an over-decorated piece of furniture. It's what's behind the throne that counts. My brains, my ambitions, my desires, my hope, my imagination, and above all, my will. I can't believe my ears. You all stand before me waving a piece of paper, crying, abdicate, abdicate. I will not! I will not! Not! Not!
his men. This morning. There's nothing left to do. Sign. Elba. Marshal Marmont has surrendered his army to the Austrians. It was his last hope. Best kept secret in the Utrechtse Heuvelde. Grandparents are
soldiers! Of my old God! After 20 years, I have come to say goodbye! France has fallen! So remember me! Though I love you all, I cannot embrace you all. Soldiers of the 5th. Do you recognize me? If you want to kill your emperor, here I am. Fire!
Follow me to Grenoble. That gentleman will spoil the dancing. It's Napoleon, sir. Yes. I'm aware, Muffling. Napoleon has crossed the border. With all his forces. He has come between both our armies. Where? At Charleroi. Charleroi. Do you wish me to stop the ball, Arthur? No. I want no alarm. All of us as obliged ladies will finish the dance. Thank you.
Uxbridge, move your cavalry immediately towards Charleroi. Picton, your division will march out tonight. Charleroi. Ladies in Spain. We've had so little time together. But, Madeline, a battle is no place. I'm frightened. I may never see you again. On his right, he should be there by now. He should have come by Mons, logically. What could be simpler than Charleroi? He's humbugged me. In a night's march, he's made us piecemeal. He must concede he's gained a victory at the cost of boot laces. If Marshal Blücher stays in Belgium, I stay too. On that promise, Lord Duke, Blücher would tie his men to trees if necessary. These four roads here. Quatre Bras. He's bound to go for them, sir. If we can't hold him there, I'll stop him here. Charleroi. By God, that man does war on her. Thank you.
His main strength is beyond that hill. What he shows me is only a facade. He is clever. Clever. We'll begin the attack there. At Hougomont. That opens the ball. 35 minutes past 11. Thank you, gentlemen. Return to your positions. Return to your positions. Yeah!
house has fallen, sir. We can't hold them. It appears, Uxbridge, we're losing the battle. Give me Knight. Or give me Blücher. Wellington's beaten. He's bled to death. Now move the old guard forward, then on to Brussels. Further, you will be killed. Where else should the general die but on the field? You must go back. Please. Abandoning my position on the left, sir. I want what remains of us here. Here! Here. Every brigade, every battalion, here! Put every gun to them, sir. Every gun. Very good. The lads are down to 5 rounds a man, Wellington. Oh, aye, they'll stand. If Marshal Blücher doesn't come through now, they'll break every bone in my body. Good beans, Wellington. If there is anything in this world about which I know positively nothing, it is agriculture. Mistake in my life, I should have burnt Berlin. Raise high the black flags, children. No pity. No prisoners. I'll shoot any man I see with pity in him. Forward! Thank you.
are you all standing there like fighting children? What are you afraid of? You call yourselves soldiers? So, remember that you're a general. London, we're here! The Prussians are too late. You understand? Too late. Wellington is beaten. Don't you understand? Wellington is beaten. Where's your faith? I've been in this position before at the Battle of Marengo. I lost the battle at 5 o'clock, but I won it back again at 7! Is it Russians? On to them! On to them! Hoog is deze piramide van zand. Is toch een behoorlijke hoogte opgeworpen, hè, door een Nederlandse vorst. Ik geloof zo'n 15 jaar ongeveer na de slag van Waterloo, 18 juni 1815, zo'n 15 jaar daarna. Het was België nog met Nederland één land, één koning, Willem I. Heeft dit laten opwerpen omdat hij nog als prins van Oranje hier geknokt had. Hè? Zo is het, geloof ik. En er staat dan bovenop een leeuw van 28.000 kilo. Die is dus echt, dat zie je hier, met touwen. En, want ja, het is 106, 170 jaar geleden hadden ze helemaal geen stoommachine. Hier een postkoets zie ik hier zelfs nog. Hier. Nou, kan je zo goed zien. Al met handkracht erop. En dat staat dan hier. Dat is het mooiste uitzichtpunt hier op het slagveld van Waterloo. Kun je prachtig het overzien. En dan moet je omhoog, als je omhoog wil, zie ik hier 226 treden. En die moeten we dus morgen doen. Op naar de leeuw. Ja, ik sta hier met professor Luc de Vos. Ik heb gezien dat u heeft ontzettend veel over de Eerste, de Tweede Wereldoorlog, de Koude Oorlog. U bent echt een oorlogsspecialist. En eigenlijk is dit te vroeg voor u als ik uw andere boeken ken. Wel, inderdaad, dat is het vroegste dat ik geschreven heb. Voor mij is dat te oud. Hè? Toch is het wel zo dat ik een boek geschreven heb over de grote veldslagen. En daar behandel ik toch wel een aantal middeleeuwse toestanden. Hè? Dat is waar, dat heet ook. Nou, en dit is de tweede herziene uitgave. En dan vraag ik me altijd af, zijn er feiten bijgekomen bij de Slag van Waterloo 1815? Nee, niet echt. Maar als gevolg van het eerste boek was er een polemiek ontstaan. Onder andere over het feit aan welke zijde de Belgen tussen aanhalingstekens nu streden. En ik had uitgelegd dat het merendeel van de Belgen in de rangen van het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden zaten. En dat het maar een beperkt aantal... Dus onder Wellington, onder de geallieerden, zou ik zeggen. Ja, bij Willem. Hè? Ja. Terwijl een beperkt aantal officieren aan Franse zijde streden. En dat heeft in de Belgische pers, vooral de Franstalige pers, voor enige discussie gezorgd. Maar de discussie was gewoon, waren de Belgen fout in de Napoleontische oorlog? Wel, nog steeds gevoerd, die discussie. In de context van vandaag natuurlijk willen een aantal Franstalige politici dat de Belgen aan Franse zijde zaten. En dat klopte niet. Hè? En ik heb dat dan bewezen met cijfers deze maal, waar ik de vorige keer maar algemeen had uitgelegd. Maar het is fascinerend dat de Slag van Waterloo nog zo'n invloed heeft op de huidige Belgische ideevorming. Ja. Hoe kan dat nou toch?
Het is toch wel een heel beslissende slag, hè? Zonder deze slag was België een deel, een wezenlijk deel van Frankrijk. 9 Franse departementen, hè? Departement van de Leie enzovoort. Een historicus mag natuurlijk niet met in dienst spreken, maar zonder de slag bij Waterloo, zonder het einde van Napoleon, laat ik ons zo uitdrukken, dan was België waarschijnlijk anders. En wat er van het Nederlands in het huidige België nog overgeschoten zou zijn, zou waarschijnlijk heel weinig zijn. En te vergelijken met wat er nog rest in Dunkerque. Ja, dus voorbij Ypres zal ik maar zeggen, dat kleine stukje wat nu Frans is, had eigenlijk ook natuurlijk. Daar spreken ze ook nog een beetje een heel nauwelijks meer. Maar, ja, nauwelijks meer. Maar, zo kun je zeggen dat de indeling van Europa hier bepaald is op 18 juni 1815? Ja, je mag zeggen dat de hele 19e eeuw die daarna komt, bepaald is door deze veldslag. Het zal duren tot de Eerste Wereldoorlog, vooraleer er opnieuw enige verandering komt. Maar uiteindelijk komt er geen verandering in West-Europa. Er zal dan een klein beetje Elzas, Lotharingen, Eupen, Malmedy, maar essentieel krijg je de verandering in het oosten. Dat zijn stukjes Duitsland die bij België zijn gekomen. Ja, bij België en bij Frankrijk. Maar nou is bijvoorbeeld, als je bij de IJzertoren, dat is typisch een monument voor de Vlaamse idee, de Vlaamse ideeëngoed. Waar staat dit voor in? Wel, dit monument was gemaakt als symbool voor het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden. En dat uitgerekend ging dat 15 jaar later op de fles. Ja, inderdaad. Ja. Maar waarom dit monument? Waarom zo? Wat je ziet is de Leo Neerlandicus of de Neo Belgicus, wat exact hetzelfde is. Hè? En die staat gekeerd naar Frankrijk als dreiging. Hier staan wij, hier kom je echt niet door. Dit is de weg die je nodig hebt om van de streek van een deel van Frankrijk naar Brussel toe te komen. En hier sta ik, hier hou ik je tegen. Hè? De leeuw met onder zijn klauw, is het een kanonbal, is het een wereldbal, was het begin van ons imperium, ik weet het niet. Hè? 28.000 kilo, dat is zeker. Dat is zeker, gemaakt in, heel merkwaardig verhaal, gemaakt in Luik, 9 delen, dan langs het water over de Maas getransporteerd naar Nederland, dan het huidige Nederland. Door een Mechelse kunstenaar? Door een Mechelse kunstenaar gemaakt. Ja. Dan langs de Noordzee naar de Schelde gebracht, langs Antwerpen, langs de Schelde en langs de Zenne en dan de laatste kilometers over land. 1825, hè, ongeveer. Ja. Maar waarom die piramide? Was dat gewoon een nog parafraseren op de Egyptische grootheid of iets? Of? Men heeft echt van alles gezocht, maar dit was een goedkope en toch indrukwekkende oplossing. Want uiteindelijk is het niet zo duur. Wat je boven ziet is gietijzer, dus het is niet duur. Maar het maken van het ding is een gigantische klus. Ja, maar het werd uitgevoerd door de dames die normaal in het Luikse het steengruis op een heuvel brachten. Hè? Dus die terrils maken. Hè? En die hadden de gewoonte. En vermits de arbeid toen niet erg betaald werd, was dat niet echt een probleem. Het is een dameswerk. Het is een dameswerk, ja. Wat een fantastisch detail die door dames gemaakt. Nou, noemde het in het Frans de botteres. De botteres. En ze hebben het but gemaakt. Een but, heuvel. Een heuvel, ja. Napoleon, France, tried to conquer. Nou, meneer De Vos, de kleurtjes, dat staat hier, blauw is Frans. En nu heeft u mij erop gewezen, ik had het niet eens gezien, dat okerrood, noemen wij dat, steenrood, staat Hollando-België. Bestonden er al Belgen in 1815? Wel, als je de pers van die tijd leest, dan spreekt men over de Zuid-Nederlanders als over de Belgen. Maar u weet, historisch is het begrip België en Nederland exact hetzelfde. België is alleen het Latijnse woord voor ditzelfde gebied. Hè? Nou, moeten we ons hier voorstellen dat er hoeveel mensen vochten er actief? Ja, in het begin van de slag heb je ongeveer 70.000 langs geallieerde zijde. Hieronder, hè, deze? Onderaan. Hè. Dat zijn 1/3 Britten ongeveer. En wij zijn even bij dat zwarte puntje daar. Daar zijn wij. Ja, oké. Okay. Daar 60.000 geallieerden. 70.000 ongeveer. Daarvan zijn 1/3 Britten. Ja. Voor een groot deel uit de arme gebieden, de Schotten en Ieren en Welshmen. Zijn 1/3 Duitsers in Britse of Nederlandse dienst. Dus niet onder leiding van Blücher of wel? Nee, dat is allemaal onder leiding van Wellington. De Brit. Dus okay. De Britten. Het is de Britse bevelhebber die de bevelhebber is van de geallieerden. En de geallieerden zijn zowel de Britten als de troepen van het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden. Dat zijn de geallieerden. En een beetje Duitsers, maar geen Pruisen. Nee, dat is een ander verhaal. Die komen in de loop van de veldslag toe van
van de andere zijde. Die zijn hier. Dus ja, onder Blücher zijn hier. Ja. En die komen in de loop van de namiddag en de avond toe. Maar het grootste deel van de veldslag wordt geleverd door de geallieerde troepen, dus Britse, Duitse in Britse of Nederlandse dienst en Nederlandse troepen. En in de Nederlandse troepen heb je natuurlijk een contingent Belgen, vermits we het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden hebben. Ja, en daarboven, hoeveel Fransen waren? Die staan er boven. Ongeveer evenveel, ook ongeveer 70.000. En staat Napoleon hier nou tussen? Wel, Napoleon bevond zich op verschillende plaatsen. Hij bevond zich initieel helemaal achteraan bij Rossomme. Ja. Maar in de loop van de slag zal hij zich verplaatsen om bepaalde acties te volgen hier in de omgeving van La Belle Alliance. Ja, want zijn hoofdkwartier, dat staat niet op de kaart, dat nee, is helemaal boven. De hoofdkwartier is meer naar Charleroi toe, dus meer naar het zuiden toe. Nou, wat moet ik me nou voor voorstelling maken? Hoeveel paarden en mensen stonden hier te schieten? Zag het er helemaal kruiddamp? Kunt u een beetje schetsen? Het terrein is ongelooflijk vol. U moet zich inbeelden dat op een vlakte van 5 kilometer op 3 kilometer zich initieel 140.000 man bevonden. En daar komen nog eens 40.000 Pruisen bij. Er zijn er natuurlijk die op de loop gaan, er zijn er die sneuvelen. Maar laten we zeggen, op het toppunt zijn er toch wel een 160.000 man. Dus alles is enorm vol. En je moet je ook inbeelden dat naast die 160.000 man toch zeker een 40.000-50.000 paarden aanwezig zijn om de artillerie te verplaatsen en voor de cavalerie. Ja, en als je elkaar neerschiet met een geweer, moet je op 50 meter afstand staan, heeft u mij verteld. Dus ze zagen elkaar echt in de ogen. Men zag bijna het wit van de ogen. En het is daarom ook dat men rechtop strijdt. Het is daarom ook dat men gekleurde uniformen heeft, want men moet natuurlijk zijn troepen kunnen volgen op het slagveld. De goede communicatie, de gsm, was toen niet bekend. Nou, maar nu heb ik eindelijk eens de kans om aan een krijgskundige hoogleraar te vragen, die heel dom is, maar ik vraag hem toch. Als je hier bent en je weet dat je neergeschoten wordt en je ziet, waarom loop je dan niet allemaal weg, zeg je, jongens, ik houd voor gezien, dit doe ik dus niet. Dat vind ik zo'n raadsel. Ja, je hebt dus een groepsgeest die heerst in zo'n eenheden. En men rukt op, schouder aan schouder. Men heeft elkaar moed. Het is ook zo dat de soldaten zijn arme drommels, die niets hebben. En als ze terugkeren als deserteur naar het dorp, dan is het heel moeilijk om opnieuw geïntegreerd te worden. Voor de officieren is het hun broodwinning, is het hun status. Ja, maar die worden ook misschien niet neergeschoten, of wel? Oh ja, want zij staan vooraan. Het is de tijd Oh ja. Waar de kans op dood voor officieren groter is dan die van de soldaten. Nou, maar ze hebben wel heel dikwijls een privéarts mee. En dat is dan een verschil. Dat is een verschil. Ze betalen zelf een arts. Jonge officieren leggen samen om met 3, 4 En een knecht hebben ze ook bij zich, hè? En een knecht hebben ze, wanneer ze... Maar die arme drommels, dat geldt ook voor de Fransen, waren natuurlijk ook de soldaten arme drommels. Dan is het natuurlijk de volgende, u voelt hem al aankomen, wat heeft Napoleon nou fout gaan? Een knap veldheer, toont u ook aan in uw boek, maar het gaat hier mis. Het gaat hier duidelijk mis. De bedoeling was om de geallieerden, hij had eerst de Duitsers aangepakt bij Ligny. Hij dacht dat ze verslagen waren. Maar uiteindelijk gaan de Pruisen zich terugtrekken naar het noorden en niet naar het oosten wat men verwacht had. En in de loop van de veldslag zullen de Pruisen de geallieerden ter hulp komen. En het zijn eigenlijk de Pruisen die de doorslag zullen geven samen met de aankomst van David Chassé, die vanuit de streek van Braine-l'Alleud op het beslissende moment, op het einde van de veldslag, toekomt. Chassé is een Nederlander, hè? Nederlandse divisie, die hier van Braine-l'Alleud. Wij kennen allemaal de Chassé-kazerne in Breda. Het is dezelfde Chassé. Die ook in Antwerpen aan het werk was. Dus deze groepen hebben gezorgd voor de definitieve ondergang van Napoleon. Nou is het ook... Uiteindelijk is hij het slachtoffer geworden van een numeriek overwicht van de tegenstander. Gewoon te weinig troepen. Hij had gewoon te weinig troepen. Maar, op het cruciale moment. U kent het ook, hè? Er wordt van Napoleon tijdens Waterloo wordt er gezegd hij was dik en uitgeput, maar er wordt ook gezegd hij was fit. En hij zag goed. Wat was dat nou echt? Hij had een ernstig probleem voor een veldheer van die tijd. Hij had aanbijen. En dan kun je nog nauwelijks te paard zetten. En het is allemaal veel trivialer dan je denkt. Het is dikwijls zo eenvoudig. Dus hij zat een beetje onrustig op dat paard. Hij kon niet op zijn paard zitten, dus hij zat altijd met een stoel. En het was nog een beetje een geschikte stoel, zodanig dat hij daar niet te veel problemen mee had. Hè? Goed. Ja, en hij zat daar met zijn kaarten voor hem. En bepaalde zaken gebeurden en hij moest er eigenlijk bij zijn, maar hij was er niet bij. Terwijl Wellington, die net zo oud was, 46 jaar, heel fit op zijn paard zat.
Nou, meneer De Vos, we zijn hier. Ja, het heeft uiteraard een Waalse en een Vlaamse naam. Hoe heet het hier ook weer? Dit is de hoeve Goumont. Oorspronkelijk was dat zowel een kasteel als een hoeve, maar het kasteel werd totaal vernietigd, brandde uit bij de veldslag. En vandaag de dag bestaat alleen nog de hoeve, maar de hoeve is ongeveer nog zoals hij was in 1815. En hier is de slag begonnen, hè? Is het begonnen, inderdaad. De divisie van de broer van Napoleon, Jérôme Napoleon. De enige die hem hielp. De enige die hem hielp die bewuste dag is hier begonnen met de aanval. Het was eigenlijk een afleidingsmanoeuvre. Men wilde dat de Britten troepen naar hier stuurden om zo het centrum te verzwakken. Een bekende Napoleon-tactiek is ja, dat. Ja, een heel klassieke tactiek en zo zou men kunnen doorbreken in het centrum. Nou, Joost, de Kamer had een ontzettend leuke vraag die ik ook al wilde stellen, maar ik denk, ik durf het eigenlijk niet. Joost, was die vraag? Nou, hoe is het gebeurd dat er 160.000 mensen op één middag bij elkaar zijn gekomen? Hoe is dat? Hoe is de mobilisatie daarvan? Weet je wat ik hem nog zei? Als ik moet produceren, een professor en twee andere mensen, is toch een heel werk. Hoe krijg je dat? Dat vind ik ontzettend leuk. Hoe krijg je 160.000 mensen hier? Wel kijk, het Franse leger, die 70.000 mannen, zijn niet zo indrukwekkend. Het hele Franse leger, maar op andere plaatsen zaten troepen klaar voor een eventuele aanval uit Italië tegen te houden, hadden ze een goede 200.000 man. En dat voor een land van 28 miljoen was eigenlijk niet zo denderend. Het probleem was natuurlijk dat je die troepenmassa moest voeden en doen opdrukken. Dat is inderdaad het probleem. Nu, wat deed men? Men gaf ze voor 5 dagen eten mee. Hè. Ze aten ongeveer alles op de 2 eerste dagen. En dan leefden ze 2-3 dagen op wat ze noemden het land. Leven op het land was natuurlijk een eufemisme voor plunderen, stelen. Ja. Maar waar sliep? Had ze een teentje bij zo'n slag? Nee. Kijk, ik geef het meest treffende voorbeeld. Juni is het wel, hè, de slag. Ja, het is 18, juni, maar het is vochtig. Het heeft dagenlang geregend, zomerstormen. De cavaleristen bijvoorbeeld sliepen rechtstaande tegen de warme balg van een paard. Buik. En hier zegt men een balg. Ja, nee, ik vertaal soms staat het. Maar het is een buik inderdaad. Ja, buik. Ja. Maar dan, dan ben je toch niet meer goed na 5 dagen? Dan ben je toch niet meer fit als ik één dag niet slaap? Ten eerste is het militaire beroep een beroep voor jonge mensen. Ja. Men leefde ook niet zo lang en men versleet heel snel. De meeste soldaten kwamen om door ziekte, ontbering en niet door de veldslagen. Maar wat mij dus opvalt altijd, dat ze sommige dingen die denk ik, die hadden ze toch. Ze hadden bijvoorbeeld telegraaf, die shutter-telegraaf hadden ze bijvoorbeeld. Ja, schappen, ja. Ja. Die Schaap inderdaad verzonnen heeft. Dat hadden ze. Maar hoe deed Napoleon? Dat hadden de Britten dan, weet ik. De Franse uitvinding van oorsprong. Ja. Hoe hield Napoleon met die enorme groepen die hier allemaal stonden contact met die shuttertelegraaf? Nee. Moet ik even uitleggen, dat waren allemaal plankjes die gingen op en neer. Plankjes, dat want je is, kon een bericht in Engeland van de een naar de andere kant in 10 inderdaad. Minuten. Ja. Omdat er verschillende posten waren, een soort relaisstations en men bracht dat over. Ja. Maar hoe deden dat hier met die troepen? Hier is het totaal anders. Napoleon had een aantal stafofficieren rond zich. Deed zijn stafchef briefjes maken en keek met zijn verrekijker, volgde de toestand en zegt, ach, daar moet dat gebeuren. Hij liet een briefje maken. Men maakte 5 briefjes. 1 ruiter reed zo langs de kortste weg, een andere langs een omweg, een andere langs nog een grotere omweg, omdat er toch zeker 1 zou doorkomen. Het is natuurlijk evident als ruiters onderschept worden dat het bericht verloren gaat. Maar als je er 5 hebt, dan heb je een grote kans dat degene die een stevige boog doet, er toch wel doorkomt. Nou, een probleem met Napoleon. Hitler, daar mag je niks goeds over zeggen. Dat is natuurlijk ook van een schande. Ja. Maar Napoleon heeft natuurlijk ook heel veel mensen over de kling gejaagd. Ja. Hoe moeten wij nou als eind 20e eeuwse Europeanen mogen wij hem bewonderen? Ja, het is een beetje een ethische vraag. Wel, de houding tegenover Napoleon, als we eerlijk zijn, is een haat-liefde verhouding. Napoleon is natuurlijk een intelligent man. Of hij een wijs man is, een andere geestig, zaak. Vind ik hem ook. Is ook soms geestig. Heeft ongetwijfeld de verworvenheden van de Franse revolutie gedeeltelijk bestendigd. En gemaakt dat een aantal zaken meer uniform zijn. Ik denk aan de meter en zo. Zonder hem waren die zaken waarschijnlijk opnieuw afgevoerd geworden. Hij heeft ook de meest excentrieke zaken gewoon laten vallen van de Franse revolutie. Dus laat ons zeggen, organisatorisch heeft hij een aantal zaken gedaan. Maar ook als ik nou zeg dat, dat Hitler heeft niets achtergelaten van schoonheid, terwijl Napoleon heeft bijvoorbeeld een kunststroom, de Empire, wat ik echt van een absurde schoonheid vind. Ja. Nu, ik denk als we voldoende ver staan, dat we hier en daar ook wel iets vinden. Bij Hitler. Bij Hitler. Maar natuurlijk, wanneer je de balans maakt, dan is het passief.
duidelijk veel groter en bij Hitler nog extreem veel groter dan bij Napoleon. Ja, ja. Maar ook Napoleon ligt aan de oorsprong van heel veel leed en onderdrukking. Heel veel ellende, onderdrukking. Voor onze gewesten zeker een pijnlijke zaak. Is Napoleon persoonlijk hier geweest? Nee, hij is hier niet. Maar wel Jérôme? Jérôme is hier geweest. Zijn broer. En natuurlijk Wellington is hier gekomen. Hè? Dat, hè? Hey, Wellington, ja. Hier heb ik een heel mooi zicht op de leeuw. Ik zeg dat maar aan passant. Prachtig zeg, inderdaad. Mooi zicht. Zie je dat? Ja, Joost, ja, door. Mooi, hè? Jongen. En door vrouwen gemaakt, hè? En die muur is de muur van toen. Hè? En wat je hier ziet zijn de schietgaten die men er dan in aangebracht heeft. Hè? Want hier zaten dus de Britse troepen in en de Fransen vielen daar aan. Hè? Britse troepen zaten hier achter de muur? Ja, ja. En hier zijn het werkelijk Britse troepen. Ja. En ja, om terug te komen, dus de sergeant Cotton, toen hij overleden is, heeft zich hier laten begraven. Ah ja. Dit zijn graven uit pakweg eind juni 1815. Ja. Ik lees op. Lucy Blackman, Waterloo. 18 juni 1815. I am in paradise. Wat zal het zijn? 7, 8 kilometer buiten het centrum van Waterloo is hier het hoofdkwartier van Napoleon. Wordt nog steeds vereerd, want hier heeft Napoleon echt 17 en 18 juni 1815 gezeten. Laat maar zien. Wel een pieper. Vraag je altijd af met dit soort dingen. Hoe origineel is origineel? Het is ingericht niet vlak na dat Napoleon weer wegging. Dus het is niet ingericht in 1815, maar vele jaren daarna. Ja, en toen was die wastafel toch echt niet, hè? Krijg je dit? Fantastische beeld. Dat zou ik dus zo thuis in hebben. Moet je kijken. En waarom ben ik nou zo gefascineerd door deze man? Dat komt omdat ik als 9-jarige jongen las een jeugdboek en het heette De Smokkelaars van Wassenaar. Ik woonde in Wassenaar en had iemand een jeugdboek over geschreven. Dat boek ging over het continentale stelsel. Napoleon heeft op een gegeven moment vrede gesloten met Engeland, vrede van Amiens. Maar uiteindelijk kreeg hij toch weer ruzie met Engeland. En toen 1802, 1803, heeft hij toen Engeland gaan blokkeren. Dat wil zeggen, er kon geen schip meer Engeland in. Ieder schip werd verboden om naar Engeland te gaan. En de hele Nederlandse kust was afgezet. Maar er waren smokkelaars in Wassenaar die dachten, daar kunnen we geld af. Die gingen stiekem met visserskotter toch boten naar Engeland brengen. En die waren dus eigenlijk tegen Napoleon een beetje, de smokkelaars van Wassenaar. Die overtraden het continentale stelsel. En dat vond ik zo'n ontzettend spannend boek. En heel lullig om te vertellen. En ja, als iemand het zou hebben, ik wil het op. Mijn broer, oudste broer, heeft het meegenomen naar Engeland, daar woont hij. En ik heb nooit meer een exemplaar gezien. En door dat boek, wat ik zo graag zou willen hebben, ben ik van dit buikje gaan houden. Die kleine, dikke veen. En dan denk ik ook, deze man, dit gekke veen met die rare hoed, die 100.000 of meer brieven schreef, die uit Zuid signeerde heel snel met een N, die dag en nacht werkte, die zichzelf maar 10 minuten de tijd gaf per dag om te eten, die maandenlang maar 1 uur per nacht sliep, die altijd bezig was, die een fenomenaal geheugen had. Het is echt voorgekomen dat hij 1000 soldaten langs liet komen, ze allemaal de hand schudden en hun naam zei, hoe is het met je, Jean en Louis? Een fenomenaal, het enige lullige aan hem is dat het een dictator is. Maar als je nou zegt, een leuke dictator,
als je dat ook kan zeggen, dan vind ik dit de gekke dikke, een leuke, gemenige, geestige dictator.